Klaverboer is op trainingskamp. Kreeg voordat ze rondvleerden zoen, is hij vallen in de badkamer. En Doof wist Nou ja, wat er gebeurd is. nou Doof ja. wist het echte verhaal. Het was een heel gedoog, want 4 minuten later moest de hele selectie hun melden in de lobby. Dus de meesten zitten al in de lobby van het hotel. Ja. Maar Klaverboer nog net. En Klaverboer lui maar die nieuwe speler, die het oerkamer is van het Belgische Genk, Luca Ooyen, op in een hotelkamer. En Bernd zei van, ik ga nog even naar de badkamer. Dus hij draait die door op slot. Maar vervolgens valt hij, rekkert hij maar zijn holle de badronnen. Alle je bloed. Maar goed, Luca Ooyen is er nog maar correct. En die door die zit op slot. Dus wat doe je dan? Als er paniek is, dan bel je. Michiel de Boer, Nee. teammanager. Luc Brouwers natuurlijk. Vroeger zoen je. Vroeger E-team bel je. Of Gertja Verbeek. Want je wurg bel je dan Who bij you Luc gonna Brouwers. call? Who you gonna call? Luc Luc Brouwers. En Luc Brouwers, die is steeds dat hij erdoor intrapen, denkt hij, weet je wat? Ik pak even een flessenopener en dan draai ik hem zacht van het slot af. Dus dat wie heel toek van Luc. Ja. En daar lag Ben Klaverboer, olie, bloed. Nou goed, het zeggen net goed uit. In eerste instantie toch dus ik dat het ging om een hersenscoring. Dat liep het olie tattenval wel opvallen. Want hij is dus net weer omvloeien maar de selectie. Takkelijk maar de selectie vanuit Spanje. Maar een dag later is hij weer omgekomen naar Nederland. Maar RKC is dus wel haalbaar. Maar Doof, nog even waarom. Doof wist dus net hoe het er vallen is. Doof wist... Nee, maar dat weet je niet in. Want de door wie op slot. Hè? En hij is zelf is hij alles kwijt. Oh. Ben weet helemaal niks meer. Oh, Wat echt? precies gebeurd is. Ja, er dus dat bloot hier een groot mysterie.